Voorzitter, bedankt. Voorzitter, hierbij mijn bijdrage voor de ontwerpwetbegroting staat voor 2021. Sinds de beginjaren van de vorige eeuw bestaan de waterschappen in Suriname, maar die hebben niet kunnen functioneren wegens ontbrekende wetten. In 2005 is met de wijziging van de wet regionale organen 1989 en de waterschapwet 1931 de waterschap nieuwe stijl gereactiveerd. Bij respectievelijk staatsbesluiten zijn 12 inliggende waterschappen opgericht. In 2003 zijn de eerste verkiezingen gehouden binnen de waterschappen. Volgens de gewijzigde wetten wordt het bestuur telkens voor 3 jaar gekozen. In 2007 is het staatsbesluit nummer 75 van MCP-beheer overgeheveld naar de overliggend waterschap MCP, OWMCP. De inliggende waterschappen zijn belanghebbenden en hebben naast verplichting ook een stemrecht. In 2013 is de huidige commissie begeleiding waterschappen geïnstalleerd en heeft als doel het operationaliseren van waterschappen. De commissie staat op de loonlijst van OWMCP en bestaat uit 6 leden. In 2016 zijn de keuren van de 12 inliggende waterschappen goedgekeurd en gepubliceerd in het Staatsblad van Suriname. De keur is een verzameling van alle gebods- en verbodsbepalingen binnen een waterschap en wetsproduct. In 2018 zijn de respectievelijke keuren middels een beschikking van het ministerie van Regionale Ontwikkeling bekrachtigd. In 2017 is in het kader van de tweede policy-based loan van IDB onderzoek verricht naar rehabilitatie van 6 overige waterschappen en de verschillende kunstwerken. Volgens de bekomen informatie is de IDB-lening goedgekeurd en bevindt zich in de implementatiefase. De revisie van de Wakai-pompen is achteraf bijgevoegd en goedgekeurd. Aan de rehabilitatie van de eerste 6 waterschappen zijn ettelijk miljoenen gulden besteed. De infrastructuur is weer in de oude staat, in sommige gevallen er zelfs slechter aan toe. Dit vanwege het feit dat de waterschappen niet goed functioneren. Waarom functioneren de waterschappen niet, voorzitter? Een bij procesverbaal opgelegde boete aan een belanghebbende kan in civiele rechtelijk proces uitmonden. Dit moet aangepakt worden met nodige wetgeving, presidentieel besluit, staatsbesluit, etc. Voorbeeld, snelrecht, systeem net als bij een verkeersovertreding. De procedure van inning van waterschapgelden is niet beschreven. Onduidelijk is wat de rol moet zijn van de verschillende instanties, waterschap, BO-ambtenaar, districtsadministrateur, banken, politie, BHVP, etc. Er is geen kantoor en bestuursleden hebben nooit schrijf gehad. Een ondankbare job voor de bestuursleden die voor alles wat misgaat de vingerwijzing krijgen en nimmer vergoed voor hun tijd en kosten. Er is geen legger. Een legger is een verzamelkaart van alle natte en droge infrastructuur en kunstwerken met onderliggende onderhoudsverplichtingen. Geen adequate begeleiding van waterschapbesturen. In plaats van commissiebegeleiding-waterschappen moet er waterautoriteit komen met deskundig en administratief personeel. Deze autoriteit moet huisvesten in het OWMCP-gebouw en uitsluitend belast worden met monitoring van de waterschappen, een voltijdsjob. Voorkomen moet worden dat met de IDB-lening van $30 miljoen de 6 nog rehabiliteren waterschappen en kunstwerken niet in dezelfde situatie belanden als de vorige. Voorzitter, wat gaat de regering op korte termijn doen om te zorgen dat de waterschappen uiteindelijk kunnen functioneren? Voorzitter, Adron beantwoordt reeds geruime tijd niet meer aan haar doelstellingen. Vanaf augustus 2020 is er ook geen directeur. Hierdoor is er sprake van chaos, willekeur en verwaarlozing van onderzoek, voorlichting en zaadvermeerdering. De continuïteit van de rijstsector wordt ernstig bedreigd vanwege gebrekkig gewasmanagement, geen voorlichting, gebrek aan hoogwaardige kwaliteit, saaizaad, gebrek aan infrastructuur, etc. Ik verzoek de regering om zo snel een directeur te benoemen om de voornoemde problemen met spoed aan te pakken. De RVC heeft de toezicht en mag nimmer in de uitvoering opereren.
Waarom gaat de regering niet over om een directeur te benoemen? We zijn nu meer een jaar voorbij. Het inwerkstellen van productschap kan er betere toekomst zijn voor de landbouw. Verder moet productschap onder leiding van een gespecialiseerd persoon vallen, die onafhankelijk en geen belangen heeft. Wanneer is de regering zover met de conceptwet productschap? De droge en de natte infrastructuur in verschillende landbouwgebieden in geheel Suriname zijn verslechterd door zeer matig onderhoud van de wegen en kanalen. De afgelopen regeerperiode is er heel weinig eraan aandacht besteed. Ondanks verschillende resorten hun eigen waterschap hebben, kunnen zij dan nog hun werkzaamheden niet uitvoeren. Daarom de vraag om de waterschappen in werking te laten treden. In verschillende resorten moet er gewerkt worden aan de verbetering van wegen, waarbij gekeken moet worden naar de verbeterde mogelijkheden, namelijk het verbreden van de zandwegen op korte termijn, waarbij minimaal weer een klinkzandlaag en een laag schelpzand aangebracht dient te worden. Het minimaal duurzaam begaanbaar maken van kleidammen met een laagje klinkzand of schelpzand en daarboven een laagje grindlaag. Op lange termijn het verharden van deze wegen middels straattegels of een asfaltlaag, waarbij de hoofdwegen binnen de landbouwarealen vallen, verbetering aangebracht moet worden aan de fundering van deze wegen, zodat een maximale asdruk van vrachtwagens met geoogste paddy kunnen weerstaan. Binnen de woongebieden moeten alle trensen worden weer opgeschoond en teruggebracht worden naar de gebruikelijke diepte, zodat ontwatering tijdens regentijden vlot kan plaatsvinden. In de landbouwgebieden waarvan de onderhoud meer valt onder het ministerie van LVV, moeten ontwaterings- en bevloeiingskanalen opgeschoond, uitgediept worden en zijn aantal naar verbetering toe. Het aanleggen en verbeteren, verhogen en profileren van tractordammen. Dit meer voor de tractoren en overige landbouwmachines die zich over deze wegen dienen te verplaatsen om te komen tot hun reisarealen. Het opogen en verbreden van irrigatiedammen of verliezen die veroorzaakt worden door overstroming bij zware regenval te voorkomen. Het herstellen en vervangen waar nodig van de bruggen en andere kunstwerken. Concreet vraag, voorzitter. Hoe denkt de regering aan de genoemd voorstel aanvulling te geven? Door achterstallig onderhoud van klepdeuren landelijk functioneren vele van de deuren niet optimaal. Hierbij is vaker voorgekomen dat er braakwater binnen de looslijnen komt en schade aanbrengt aan landbouwgewassen. Landelijk zijn veel sluizen aanwezig, waarbij er bepaalde sluizen niet onder beheer van één ministerie valt. Hierdoor komt het vaker voor dat er ruis ontstaat en niet optimaal bediend wordt. De landbouwers worden meestal de dupe van overtollig water of soms helemaal geen water. Voorzitter, via u aan de regering. Het zou beter zijn dat alle sluizen onder beheer van het ministerie van Landbouw en Veeteelt zou vallen, zodoende alle werkzaamheden wat te maken heeft met landbouw en veeteelt onder één ministerie valt. Om overtollig water van het quarantainekanaal te verspillen, wordt vaker de dam aan het westelijke zijde van het kanaal doorstoken. Recentelijk is dat ook gebeurd, bijna 12 coupures. Ook de zandweg van kamp 13 wordt uitgestoken om overtollig water vlot te laten stromen. Hierbij zou verstandig zijn om te kijken naar structurele methoden, zodat er kosten bespaard wordt en de dam door steeds uitsteken op den duur verzwakt. Kamp 13 ligt op kilometer 52 langs het quarantainekanaal van Wakai. De weg naar kamp 13 is in de regentijd onbegaanbaar. Het is een heel belangrijke weg voor de productie. Voor het transport van medewerkers en materialen ten behoeve van de operation en onderhoud van Pomgemal Wakai wordt er met de auto vanuit Nunikeri gereden naar kamp 13. In de huidige verslechterde wegsituatie kan het transport vanaf kamp 13 niet kunnen plaatsvinden. Ook MMC maakt regelmatig gebruik van de weg om haar operatie te Apura te kunnen uitvoeren. Transport van de patiënten en medisch personeel worden door de situatie van de weg bemoeilijkt. Ik vraag de regering via u, voorzitter, op korte termijn deze weg van af de T-kruising van Zuidrainweg tot kamp 13 een totale afstand van 7,5 kilometer begaanbaar te maken. Voorzitter, ik heb eerder aangehaald om naar structurele methoden te kijken die mogelijk zijn om in de toekomst te gebruiken
om overtollig water te kunnen verspillen van het quarantainekanaal. Voorzitter, een technische team van overliggende waterschap MCP, OWMCP, de Pompgemal Wakai heeft recentelijk met succes een technische ingreep uitgevoerd bij het Wakai Pompgemal om overtollig water uit het quarantainekanaal terug te laten stromen via het Gemal Wakai naar de quarantainerivier. Hierbij is volledig ondersteuning verkregen van technici van Pasvan Motoren en Aggregaten BV en Bosman Watermanagement BV, die momenteel aan het werk zijn op Wakai voor inspectie en onderhoud van de motoren en pompen op het Gemal Wakai. De technische ingreep houdt in dat de terugslagklep van pomphuis 1 verwijderd is en met behulp van hydraulisch graafmachine en daarna wordt op een gecontroleerde manier het water teruggeloosd in de quarantainerivier. De volgende werkwijze werd vervolgd. Inspectiegoot afdichtschotten door een duiker, rivier- en kanaalkant afdichtschotten plaatsen, pompkelder, leegpompen, terugslagklep in pompgemal verwijderd door hydraulische graafmachine, vlinderklep inspecteren op werking, noodbeveiliging, pompassen vastzetten aan tandwielkast, afdichtschotten rivierkant, opbeuren tot een blokkeerpennen zodat er aan de onderkant een doorstroming komt, afdictschottenkanaal ophijsen zodat er aan de andere kant een doorstroming komt. Met deze ingreep wordt dus overtollig water op gecontroleerde manier teruggeloosd in de quarantainerivier. Dit gebeurt via pomphuis 1. Om ook via de andere 3 pomphuizen overtollige water te laten terugstromen naar de quarantainerivier zijn volgende technische voorzieningen nodig. 18 stuks afdekschotten voor de inspectie van de spanning waarop de schotten op de bodem rusten. Het maken van stalen constructie op een elektrische takel op te hangen. Een elektrische takel om de terugslagkleppen te hijsen. Indien deze voorziening in plaats gebracht wordt, zal een behoorlijke hoeveelheid overtollig water op boven beschreven manier teruggeloosd kunnen worden naar de quarantainerivier, wanneer er sprake zal zijn van ernstig wateroverlast. Voorzitter, via u aan de regering, er zijn geen studie hiervoor nodig. Het enige, voorzitter, wat er nodig is, het uitschrijven van het project en te kijken wat het project gaat kosten en te laten uitvoeren. Voorzitter, in december 2019 heeft het bedrijf Pasman Motoren BV een visuele inspectie uitgevoerd op de motoren en pompen van het pompgemal Wakai. Uit de visuele inspectie is er een plan van aanpak opgesteld en op basis daarvan offerte opgemaakt door Pasman Motoren. Het inspectierapportplan van aanpak en aangeboden offerte vormde de basis voor de toewijzing en onderhandeling van het Pasman Motoren. Die hebben geresulteerd in de werkzaamheden die nu worden uitgevoerd door Pasman Motoren en Bosman Watermanagement op Wakai. De werkzaamheden worden onderhoud en inspectie van het Wakai-pompgemal zijn aangegeven op 19 mei 2021 met de aankomst van 2 technici, te weten 1 van Pasman Motoren en Aggregaten en 1 van Bosman Watermanagement. Zij hebben in de afgelopen periode onderhoud en inspectie uitgevoerd voor zover dat mogelijk was. De overal bevindingen van de technische, welke in het voorlopig rapport zijn vervat, komen erop neer dat de pompen, motoren en brandstoffaciliteiten in slechte conditie zijn als gevolg van achterstallig onderhoud. Uitgaande van het inspectierapport van 2019 kan gesteld worden dat de huidige situatie verder verslechtert. Motor 1 is geïnspecteerd en gerepareerd met onderdelen van de andere defecte motoren. Deze motor is standby en kan in bedrijf gesteld worden, indien het nodig is. De andere motoren en gearboxen zijn geïnspecteerd en verkeren in zeer slechte conditie, zoals defecte brandstofsystemen en brandstofpompen, defecte turbochargers, defecte koelsystemen, defecte cilinderkoppen, etc. De pompen zijn geïnspecteerd en de pompkoppelingen en pompseals verkeren ook in slechte conditie. Dit alles brengt met zich mee dat de geplande onderhoudsactiviteiten alleen mogelijk zijn nadat de reparatie hebben plaatsgevonden. Deze reparaties waren niet voorzien in de opname van 2019.
Derhalve dient er spoedig mogelijk een besluit genomen worden ten aanzien van de nodige reparaties waarna het werk verder kan worden afgerond. Het pompstation moet voor de maand oktober weer volledig in bedrijf zijn, want dan begint de najaarsinzij en er zal irrigatiewater geleverd moeten worden aan de rijstproducerende gebieden. Voorzitter, de werkzaamheden van Pompgemaal Wageningen zijn gestopt. In de afgelopen periode is gebleken dat er niet voldoende water aanwezig was voor de rijstsector van Wageningen. De weeromstandigheden zijn ook niet gunstig geweest en heeft dit seizoen veel meer geregend dan verwacht, waardoor meer dan 100 hectare niet geoogst kon worden door overtollig water. Pompgemaal Wageningen moet zorgen voor uitmalen van water en inpompen van water. Het Pompgemaal Wageningen is eentje waarover er tot nu toe weinig positieve berichtgeving te vinden zijn. Vanaf de gunning aan de aannemer waarover melding was gemaakt in 2015 met opleveringsdatum 2019, waarbij het ging om de rehabilitatie van dit pompgemaal en vervanging van de oude pompen met nieuwe pompen vanuit India. Het uitblijven van de acties om dit met aandacht aan te pakken zorgt ervoor dat de boeren binnen het Wageningengebied al jaren wachten op optimale bevloeiingswater en ook zonder het maken van meer kosten aan brandstof kunnen overgaan tot inzet- en schaalvergroting. Bij elk rijstboer die daar een areaal beplant, maakt extra kosten om gebrekkige water van de wateraanvoerleiding middels Fadini-pompen toch op hun arealen te kunnen krijgen. Voorzitter, wat bekend is dat de gunning met de aannemer is stopgezet door de regering. Een vraag: is er gewerkt naar een wederaanbesteding? Indien ja, wanneer begint het project? Voorzitter, ik stel voor om Pompgemaal Wageningen onder beheer komt van het ministerie van Openbare Werken, die zich al bezighoudt met onderhouden en managen van pompgemalen. Dit zal ook bevorderlijk zijn voor het efficiënter inzet van resources en kader. Voorzitter, ik vraag naar een recentelijk update ten aanzien van de genoemde pompgemalen. Voorzitter, het ministerie van Landbouw, de ministerie van LVV had in die keer aangekondigd dat er op korte termijn een openbare aanbesteding zou worden voorbereid voor herstel van de Arawara-sluis en de coupure die daar is ontstaan. Voorzitter, via u aan de regering, is er een aanbesteding voorbereid? Voorzitter, via u aan de regering om de recentelijk update mee te delen, zodat de boeren van Wageningen weten waaraan toe ze moeten voorbereiden. In Nikeri is er een haven aanwezig, maar door het dichtslippen van de monding is helaas niet mogelijk om grote schepen te laten aanmeren. Hierdoor moet vaker de export van cargo of paddy door de verwerkers getransporteerd worden naar particuliere havens in Paramaribo en dit brengt extra kosten mee en heeft ook invloed op de paddyprijs. Door het uitdiepen kunnen er vele exporten en import van goederen via Nikeri plaatsvinden en zal ook duurzame ontwikkeling zijn voor het district. Voorzitter, via u aan de regering, dit is een veelbesproken project. Zijn er voorbereidingen ten aanzien van dit project? In het district is er enige vliegveld dat onder beheer is van de overheid. Het vliegveld heeft momenteel een achterstallig onderhoud. Zowel de vliegbaan en de gebouwen zijn verwaarloosd. Voorzitter, via u aan de regering, wat zijn de plannen ten aanzien van het vliegveld van Nikeri, die momenteel meer gebruikt wordt door landbouwvliegmachines? Voorzitter, ten aanzien van SML Wageningen, is er een onderzoek verricht en wat is het resultaat van de roerende en de onroerende goederen? Het verwerken van paddykaf is een milieuprobleem. Met andere woorden, paddykaf wordt langs de bermen gedumpt en verbrand. De paddykaf kan nuttig gebruikt worden voor de opwekking van elektriciteit. Hoe denkt de regering om paddykaf-probleem duurzaam op te lossen? Voorzitter, ik wil de regering bedanken voor het elektrificatieproject die is uitgevoerd in Nikeri, namelijk dat van Patentpolder en Lasman-project. De bodemonderzoek is een van eminent belang voor de agrarische sector. De analyse van de bodemgesteldheid van een stuk grond kan richting geven in welk gewassen het best geteeld kan worden of gevoed kan worden in geval van een gewas die men wenst te telen.
Het ministerie van LVV beschikt niet over de bodemchemisch laboratorium om de analyses uit te voeren. Voorzitter, concreet vraag aan ik ben aan het einde. Zijn er plannen op het ministerie van LVV om eigen bodemchemisch laboratorium op te zetten en waar zal het gehuisvest zijn? Ten slotte, voorzitter, welke garantie kan de regering geven aan de boeren, namelijk tuinverbouwers en rijstboeren, dat de agrarische sector positieve toekomst heeft? Dank u, voorzitter. Dank u wel.